Oh, kijk eens. Dankjewel. Dag allemaal. Ik heb wat tijd, dus ik wou voorstellen om niet steeds tussendoor te klappen. Gewoon na afloop ovationeel is voldoende. Ik begin met het wereldnieuws van gisteravond. De Hollandse dames hebben gewonnen van Engeland, zoals u weet. En het is een sonnet. Ik doe eerst een paar sonnetten. Ik ben als man in algemene zin een uitgesproken liefhebber van vrouwen. En nu vooral, ik zeg het in vertrouwen, gegrepen door de Hollandse leeuwin. Vandaar dit loflied op de voetbaldames. Die stellen zich tenminste niet zo aan als al die mannen die zijn neergegaan, half dood en rijp voor ziekenhuisopnames. Soms is het bijna pijnlijk te aanschouwen hoe deze kerels voetbalmuurtjes bouwen. Dan houden ze hun handen heel precies vlak voor hun kruis uit angst voor balverlies. Zo zijn de mannen bang en onbehouden. De enige met ballen zijn de vrouwen. Mijn beste vriend. Mijn beste vriend zit naast me in de wagen en zwijgt, een stilte broederlijk gedeeld. We zijn per slot elkanders spiegelbeeld. Al zie je, als je dieper door zou vragen, twee uitersten gedreven naar de rand van mededeelzaamheid en stil gedogen. Met vuur of met berusting in de ogen. De tijd heeft ons gekneed tot zielsverwant. Misschien is het geen kwestie van begrijpen, want daartoe zijn we nauwelijks in staat. Wel zien we hoe de vruchten rijpen. Als ademhalen in dezelfde maat. Mijn beste vriend, wat is zo iemand? Trouw? Schoorvoetend geef ik toe, het is mijn vrouw. Elfstedentocht, ja? Ja, hè? Wanneer het volk zijn samenhang verliest, in kleine stukjes dreigt uiteen te vallen, verlangen wij in stilte met z'n allen naar strenge vorst, iets dat ons samenvriest. Och, dat een krachtig koufront ons bezocht, dan trokken wij de schaatsmuts op de oren, van Leeuwarden naar Sloten en Stavoren en Dokkum, geef ons een Elfstedentocht. Dan waren we voor één dag eensgezind, trotseerden dapper weer en wind als een sportief en samenhangend team. Alleen maar feest, van Sneek tot Bartleheim, zat niemand meer te klagen of te jennen. En nergens een blokkeervries te bekennen. Nou, nog één sonnet. Uit de tijd dat bij ons in de buurt de eerste vluchtelingen uit Syrië kwamen. Ze komen op een avond bij ons eten, de moeder en haar kinderen. Ze lacht, ja, uit Aleppo, zegt ze dan, zo zacht, alsof ze het al bijna was vergeten. De bonen smaken goed, de kip is mals. We praten, drinken, proosten op het leven. Ik vraag, waar is je man? Dan maakt ze even een snelle snijbeweging langs haar hals. Ze ziet hem lopen langs de rozenhagen. Zijn sterke rug, zijn innerlijke rust. En om hem heen de geur van zomerdagen. Misschien heeft ze hem nooit vaarwel gekust. Ik durf het haar gewoonweg niet te vragen. Dan vraag ik maar of ze een toetje lust. Dan ter afwisseling iets luchtigs. Ik heb ooit een heel klein bundeltje gemaakt voor de Boekenweek toen het thema muziek was. En dit zijn allemaal korte diergedichten in de stijl van Treintje Fop. 6 regeltjes, overzichtelijk. Zal ik er een paar van doen. Dus het thema is bij alle dieren muziek. Op een chow-chow, een stel chow-chows, stond fanatiek te huppelen op housemuziek. En stak door zo tekeer gegaan,
miljoenen jonge hondjes aan. Door het gedrag van die chow-chows ontstond een heuse hoos aan huis. De eekhoorn kan intens genieten van de notenkrakersuite die hij speelt met zijn orkest. Tenminste, wat er nog van rest, sinds op Tholen is besloten het te doen op hele noten. Flip Flamingo uit Quebec was een echte Beatles-gek. Om hun eerbied te betonen, noemde hij het viertal zonen uit het huisgezin Flamingo, John en Paul en George en Flip. Het laatste werk dat Schubert schreef, en dat de onvoltooide bleef, geeft goede hoop aan de forellen. Onze soort is niet te tellen, dus mag worden aangenomen dat wij wel zijn klaargekomen. Een oude gems uit Eschenbach bezorgde op een kwade dag, met zijn brutale hoorngeschal, zijn luisteraars een hartaanval. Vanaf die datum heeft de gems zich toegelegd op requiems. Een herdershond in Wijk aan Zee ging zondags voor als dominee en galmde vrolijk noot voor noot zijn blijde psalmen in C groot. Maar in de doordeweekse sleur zong hij alleen in do mineur. Nou, eentje nog. Een groepje kwartels uit Seattle reist met trash en heavy metal heel de wijde wereld door. En zo bederft het zijn gehoor dat meestal uit een idolaat stel dove kwarteltjes bestaat. Nou, nog een sonnet. Begin. Ik huilde zoals iedere beginner toen ik vanuit het niets ter wereld kwam. Het niet bestaan waarvan ik afscheid nam, een eeuwigheid die ik me niet herinner. Dit leven kreeg ik lief, een godsgeschenk, een lichtheid die een mens niet los wil laten. De kosmos zit al vol met zwarte gaten, een zwaarte waar ik liever niet aan denk. En als ik ga, heb ik wat terug te geven. Wat ben ik een terloopse tussenzin, een enkel woord ten dode opgeschreven. Vertaal mij dan terug naar het begin. Nog eenmaal in een wereld zonder einde. Geboren worden in de eeuwig zijnde. Dankjewel. Nou, nog een sonnet of zullen we nog wat lichts doen? Stemmen? Zwaar? Licht. Niemand, hè? Ja, één zwaar. Nou, dan wil ik zeggen een half zware doen. Ik doe een half zware. Een half zware. Dit was ons schip genaamd Lui Lekker Land. Je kon er lekker lang en lui mee varen. Een goed glas wijn, de zeewind in je haren. En het moest leuk zijn, leuk en amusant. Helaas deed onze kapitein niet mee. Hij had ons wel eens vaker dwars gezeten. Dus hebben wij hem overboord gesmeten, verbannen naar het diepste van de zee. Nu hoor je in het ruim de muizen knagen aan het logboek van een dode kapitein. De scheurenbuik teistert onze lege magen, de schimmel dobbert in de rode wijn. En hier loopt iedereen opeens te klagen en vraagt zich af waarom we stuurloos zijn. Dan heb ik nog een paar, voor de liefhebbers, een paar olkebolletjes. Iedereen weet wat een olkebolletje is, ongeveer, u niet? Heel kort, een door dokter Hans Pee geïntroduceerd vers wat uit 8 regels bestaat. Het metrum is olkebolke, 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 olke knol. En dan nog een keer. Het moet beginnen met een uitroep of een motto. De 6e regel moet uit 1 woord bestaan waarvan de klemtoon op de 4e lettergreep valt. Bijvoorbeeld evenementenhal, automobielbedrijf, maar niet bospaddenstoelensoep, want het is bospaddenstoelensoep. Nou, zo'n paar lossen nog. Liefde voor koorknaapjes. Snel in de doofpot doen. Deksels, het kerkbestuur laat ons geen keus. Wie zich bemoeit met zo'n pedofilie-schandaal krijgt van de bisschop het lid op de neus.
Had ik maar Frans geleerd. Ginds in Parijs keek ik tijdens de modeshows altijd wat schuins naar de onthullende décolleté-diepte van de aanwezige topmannekuins. Gat in de ozonlaag, stijgende zeespiegel, trappen niet in, wat een zwartkijkersclub. Ik las hem verkeerd, ik sla hem over. Ik pak wel een andere. Nee, is toch wel leuk, wacht even. We gaan hem even terugdraaien. Gat in de ozonlaag, stijgende zeespiegel, broeikaseffect, wat een zwartkijkersclub. Trap er niet in, al die klimatologische onzinverhaal, blub, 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 blub. Ja, dat is toch wel leuk. Literatuurgenot. Hier in de Biep mag u overal inkijken, dat is uw recht. En bovendien heeft de bibliotheek, juffrouw, titels waar iedereen u tegen zegt. Postbode Pieters hing aan de zoldertrap, bang voor verlies van zijn prachtige baan. Tragisch, zijn schriftelijk euthanasieverzoek kwam door een poststaking niet bij ons aan. Buurvrouw uit duizenden, wat een hulpvaardigheid. Kleding verstellen, je kon er wat van. Dank je, jij naaide met onvergelijkbare ijver mijn blouses, mijn jurk en mijn man. Ja, die kende jij nog niet, hè? Dat was mijn vrouw. Ik denk dat ik moet afsluiten, klopt dat, Hidde? Of, Ik moet eerlijk zeggen dat ik niet weet hoe laat het begon. Maar mag die nog even? Ja. Oh. Ja, als ik zeg hoe lang heb ik nog, dan roept mijn vrouw, moet je de dokter vragen. Dus, wij wonen aan een zandweg. En ik heb hier de zandweg in de ikvorm. Ik ben niet aangelegd, ik ben geboren. Uit zand en stof. De eeuwig trage gang van mens en paardenvoet, seizoenenlang. Vertrouwd met reizend volk, hun karresporen. De geur van hars en hooi en eikenhout. Ik ben een bedding voor verliefde dromers die mij begaan in zonderstoofde zomers, wanneer ik opstuif in een wolk van goud. Zo zijn wij, u en ik, elkaars gelijken. Uit stof, daar ginds een onbekend verschiet. Wie langzaam wandelt, mag er even kijken. Kom, doe uw schoenen uit als u mij ziet. En laat mijn mildheid langs uw lichaam strijken. Dat ik uw voeten kus, verhard mij niet. Matthäus Passion. De stemmen van een honderdkoppig koor weerkaatsen langs de muren rauw en teder. Vlak voor mij een hoogwaardigheidsbekleder. Ik tel de haartjes aan zijn linkeroor en laat de mantel van zijn schouders glijden. Ik kleed hem in gedachten langzaam uit, kras al mijn angsten in zijn bleke huid en laat mijn woede in zijn rugvel snijden. Totdat hij bloedt, de vrome huichelaar. Want hij is net als ik, met huid en haar moet hij de dood in, dan pas zal hij leven. Meneer, u bent ten dode opgeschreven, een rotte en verdoemde eendagsvlieg. Totdat ik wakker schrik, erbarme die. Tot slot dan maar nog iets kleins, luchtigs. De ganzen maken op hun vlucht een strakke V-vorm in de lucht. Hoewel bij tijden onverhoopt de vlucht wanordelijk verloopt, dan oogt het rommelig en hectisch, is de voorste gans dyslectisch. In Dublin wordt een drukkerij gedreven door een hond
waarbij zijn personeel vooral moet letten op de S'en en de Z'en. Speciaal voor deze letters werken er twee Ierse zetters. Zo'n chatbot maakt mijn leven rijk, mailt ons een kat uit Winterswijk. Zo ken ik via internet een Britse kat waar ik mee chat, en is er in Château du Roi een Franse waar ik vaak mee chat. Ja, dan moet u eigenlijk zeggen, moet je eigenlijk lezen, want ik snap hem niet. Maar dat geeft niet. Goed. Deze is misschien wel aardig om mee af te sluiten. Een muis voelt meestal feilloos aan wanneer een schip dreigt te vergaan en redt dan snel zijn hachje. Op het nieuws van gisteren zag je bij de haven van Maassluis schip vergaan met man. Oké, dank jullie wel.